is dit dan? Hoera, een dochter. Ah, er is... Oh. Goedemorgen, jongens en meiden. Leuk dat jullie weer kijken naar ons kanaal. Oh nee, dit is het kanaal van Gio. Ja, maar jullie denken ook van, hè, wie opent deze vlog? Nou, dat ben ik. Gio die staat lekker daar een broodje klaar te maken. En ik mocht deze vlog openen. Ja, waarom weet ik eigenlijk niet? Waarom mocht ik hem openen, deze vlog? Nou, ik dacht, het is gewoon een keer wat leuks, iets anders, want ik... Begin elke dag op zondag. Nu doe ik mijn vader aan. En mijn vader gaat even vertellen wat ik op mijn brood moet nemen. Dus. Ja, nou neem... moet ik op mijn brood nemen? Iets van worst. Oké. Okay. Lekker worst. En wat moeten de kijkers doen? Duimpje omhoog. Goed zo! En ook, want ik doe even gelijk zelf gewoon. Volg mij op mijn Insta. Yes! Ja, dat doe ik nooit. Al die jaren nooit gedaan. Top. Zelfpromotie. Nou jongens, als zelfs je ouders zichzelf gaan promoten op je kanaal, dan wordt het wel heel erg, hè? Nou, erg, hè? Ik ga in ieder geval, als mijn paal net zei, even lekker wat eten hier. Het jasje wat jij lekker aan hebt, ik heb ook een nieuwe jas nodig. Heb je die echt niet? Nee. Ik heb niet echt een lekkere winterjas. Lekker toch? Ja, deze ziet er wel lekker uit. Dan heb ik niet over jou. Zijn nou, ik zie er altijd lekker uit. Ja, laat maar. Ja. Smeerlof. Heb je echt je auto stil? Hij zit er even uit te wisselen, voor niet. Ben je gek? Nee. Hey, wat een gek, joh. Hij stapt gewoon uit. We zaten dus net de hele tijd naar elkaar te toeteren en te schelden en alles. Omdat er zit naast ons een auto. En die zat helemaal te kijken van wat de fuck we aan het doen waren. En we zaten te seinen naar elkaar. En nu stapt hij echt gewoon uit bij het stoplicht hier. Oh, wat een gek. Alsof we echt ruzie hebben. Die man naast ons denkt echt, what the fuck. Ik ga in ieder geval naar de kapsalon van mijn vader. Want ik moet mijn haar een beetje laten bijwerken. Gelukkig moet het niet helemaal eraf natuurlijk. Maar dat is even nodig. Want het zit niet helemaal lekker meer namelijk. Ja, ik ga maar niet op de snelweg zitten kloten, want dat is niet echt heel erg slim, denk ik. Ook een hele dikke auto hiervoor. Ik weet niet precies wat dit is, maar het is wel een heel lijp ding, hoor. En die gaat mijn vader weer. Ja. Strakker kan ik hem denk ik niet parkeren. Ik heb hier trouwens achterin ook van die groene schoenen liggen hier, die ik dus in Tokio heb gekocht. Toen met Isha. Nu is het dus alleen zo dat ik deze schoenen eigenlijk helemaal in Nederland niet eens meer leuk vind. Omdat ze gewoon veel te kleurrijk zijn ofzo. En met dit weer, ik moet maar gewoon wachten op de zomer, denk ik. Kijk dan, daar staat onze oude tv. Komt die nu hier te staan, serieus? Gewoon hier op de grond? Nee. Wat net zeggen? Wat dan? Die wil ik waarschijnlijk bovenop gaan houden. Oh, oké. Okay. De poster hangt hier zelfs in de winkel van mijn vader. De winkel, de kapsalon. Ja, de winkel. Kijk eens. Hier is die tenminste wel ingelijst. Moet ik thuis nog even doen. Kijk. Ah, zo mooi, joh. Kijk eens wie er ook is. Wat ga je doen met je haar? Of wat gaat er gebeuren? Ja, roze toch? Gaat het roze? Nee, echt waar? Of? Nee, is een grap toch? Nee, is echt zo. Zie je, heb je de spoeling toch gezien net? Dit gaat toch niet... Je gaat niet roze, ben je gek? Als ze nu eerst blond aan het maken en daarna gaat het roze. Nee, jij kan niet liegen. Ja, dat is echt zo. Is het echt waar zo? Huh? Nou, oké, dat is nieuw. Ik ga in ieder geval niet roze. Ik moet alleen gelukkig een beetje bijgewerkt worden, maar wow, waarom ga je roze dan? Sinds wanneer? Ik dacht dat het een keer wel. Echt waar? Oké, nou ik ben benieuwd. Nou jongens, lang geleden dat ik hier gezeten heb, maar ik ga nu ook eerst even gespoeld worden. En daarna een klein stukje erop. Gewoon gewassen? Ja, gewoon gewassen. Sorry meneer de kapper, zeg ik het verkeerd? Nou jongens, kijk eens aan. Ik ben weer helemaal fris geknipt. Dankjewel meneer. Zag het, zelf, zag het zelf ook maar zo goed uit, hè? Als ik. Melanie die zit waarschijnlijk nog 3 uur in de stoel. Daar ga ik niet op wachten, maar ik ben wel benieuwd hoe het eruit gaat zien. En of het echt roze was. Want ik, op de een of andere manier, ik geloof het gewoon niet echt of zo. Maar dat zal wel. Welkom in de meest lege parkeergarage van Rotterdam altijd. Ja, deze is letterlijk altijd gewoon leeg. Er staat hier bijna nooit iemand. Of ik kom hier natuurlijk altijd op de verkeerde tijd dat het gewoon super rustig is. Maar wat ik ga doen, ik ga nu wat halen voor mijn moeder. Want mijn moeder is een beetje eigenwijs. Met iets in het huis, omdat ze natuurlijk de hele tijd het huis hebben geresteld. Ze hebben nu allerlei nieuwe meubels, ze hebben een nieuwe televisie, ze hebben allerlei nieuwe dingen thuis. Super leuk. Alleen ik zei, mam, je kan echt nog wel wat andere, betere dingen qua licht doen. Ik ga even hier wat halen nu. Ik neem mijn camera niet mee, want het stort buiten. Dus die laat ik even lekker hier in de auto. En aangezien er toch bijna nooit iemand komt, hoop ik dat hij niet gestolen wordt. Of misschien is het juist daarom een slimme plek om hier iets te stelen. Geen idee. Jongens, ik zei het vanochtend al, ik heb echt een winterjas nodig. Ah, jeetje. Ik heb er wel één, die moet ik dan maar gewoon even lekker aandoen. Ik had namelijk een Burberry jas, die hebben jullie wel
veel vaker gezien, denk ik. Alleen die is dus kapot. Dus daarom heb ik een nieuwe nodig. Ik heb hier gehaald wat ik moest halen. En ik ga het jullie straks laten zien. Nu moet ik even snel de garage uit, want het is hier 15 minuten lang gratis parkeren. Dus even als gierige Nederlander snel eruit rijden, zodat ik niks hoef te betalen. Ga ik het halen? Ik heb volgens mij nog 1 minuut. Kom op. Gaan we het halen? Alsjeblieft, zeg dat we het gaan halen. 3, 2, 1. Ga open. Kaartje erin. Moment van de waarheid. Moment AUB. Tot ziens! Ja! Toppie! Waarom lijk ik altijd 10 jaar jonger als mijn haar geknipt is? Is het omdat ik het zelf ben dat het me opvalt of vinden jullie dit ook? Echt alsof ik ineens 12 ben of zo. Ik heb dus dit ding gekocht van mijn moeder. Dat is voor hun thuis eigenlijk natuurlijk gewoon. Mijn moeder is namelijk ontzettend eigenwijs. Ze zegt dus de hele tijd, nee, ik ga het gewoon met de mooie lamp die ik daar neerzet of die eigenlijk nu staat. Dan zorg ik er gewoon voor dat er elke keer mooi licht op komt. Maar het ziet er helemaal niet zo heel mooi uit. En dat zei mijn vader al, dat zei mijn zus al. En ik dacht, nou mam, ik ga gewoon iets voor je halen. We hebben die tv natuurlijk al voor de verjaardag gehaald. Maar ik dacht, ik heb ook niet nog iets wat alleen van mij is gehaald. Dus ik dacht, nou dan ga ik gewoon dit even lekker halen voor haar. Maar ik wilde dus eigenlijk ook een soort van briefje bij je doen. Ja. Gewoon van, yo, je bent een beetje eigenwijs. Laat dit maar aan mij over, want ik vind het leuk om te doen. En ik heb ook die lichten natuurlijk hier in huis gefixt en shit. En dat was ook allemaal goed gegaan. Dus ik dacht, ik wil mijn moeder ook gewoon een beetje plagen. Maar ik heb dus helemaal geen kaart in huis. Dus ik moet echt even een kaart zien te fixen ergens. En een pen. Want ik heb oprecht gewoon in mijn hele huis geen enkele pen liggen. Heel onhandig. Gewoon nergens hier. Kijk, zien jullie daar die 44.552 staan? Dat is van mijn auto. Ik heb vanochtend een gesprek gehad met mijn dealer. Zeg maar, of soort van, ja, Harold gewoon. Die hebben jullie misschien wel een paar keer eerder gezien, ook in vlogs van mij. Sowieso, toen ik mijn auto ging halen natuurlijk, dat is gewoon mijn autodealer. Maar hij zei, hij vroeg hoeveel kilometer staat er op je auto? En ik zei, nou, 44.000 dus. En hij zei, oh, oké, want ja, ik heb voor van de week heb ik wel iets leuks voor je. Dus ik ben heel erg benieuwd wat hij dan heeft. En hij zei ook, als hij bij 60.000, als er 60.000 op de teller staat, dan kunnen we wel weer even gaan kijken voor wat nieuws. En daar ben ik het best wel mee eens, want nou ja, jullie weten dus waarom ik zoveel auto's heb gehad in de afgelopen tijd. Is dus puur omdat ja, ik zo ontzettend veel kilometers rijd in maanden. En ja, dat is gewoon kut voor de waarde van je auto en daardoor daalt die heel snel. Of ik rijd mijn auto gewoon 10 jaar lang op, dat kan ook natuurlijk. Maar het staat bij mij in ieder geval nog totaal niet op de planning natuurlijk om een nieuwe te halen. Want ik ben echt nog ontzettend blij met deze auto. En ja, jullie zeggen het altijd wel van, Gio, doe die Range Rover nou eens weg, haal nou eens een keer wat anders. Maar jongens, ik ben gewoon hartstikke blij hiermee, dus sorry. Maar het is inderdaad misschien wel, als er ooit een volgende auto komt, dan is dat wel, ja, nu echt misschien een keer de tijd om iets anders dan een Range Rover te halen. Omdat ik nu natuurlijk ze alle drie gehad heb. Dus het is ook wel eens een keer leuk om nu een keer wat anders te proberen natuurlijk. Dat daar ziet er niet zo goed uit, dat is sowieso een botsing. Ik weet niet wat die auto heeft gedaan die hiervoor staat, maar die is, wacht, ze gaan toch rijden. What the fuck? Ze hebben wel sowieso een botsing gemaakt, denk ik. Hè? Wat doen ze? Nu gaan ze weer vandoor. Oh ja, er ligt daar ook wat op de grond. Oei. Ik heb letterlijk nog nooit een botsing gereden. Daar ben ik zo ontzettend blij mee. Terwijl ik zoveel rij, nog nooit een botsing gemaakt, gelukkig. Yes, jongens. Ik heb ook echt iets leuks gefixt nu natuurlijk voor mama. Hoera! Een dochter! Ja! Want mijn moeder die is natuurlijk zwanger. Nee, grapje. Ze ziet er helemaal niet uit. Ik moest even een kaart halen en ik dacht, hé. Ik ga gewoon deze kaart halen. Hoera aan dochter, dat denkt ze sowieso. Wat is dit? Nou, oké. Ik heb ook een pen gehaald. Hey, dat komt ook even goed uit. Dus nu kunnen we eventjes wat leuks in gaan schrijven. Oh, het gaat ook echt zo open. Kijk dan. Oh, ze gaat echt denken, what the fuck, als ze dit opent straks. En ja, oké, ik ga er even wat opschrijven. Oké, jongens, ik heb er even een gedichtje van gemaakt. Lief moesje, dit is nog voor je verjaardag, lekker poesje. Wat ben je toch een eigen wijsje in dit huiselijke paradijsje. Hoppa, hoera, een dochter. Nou, ze is natuurlijk eigenwijs omdat ze de hele tijd zei zelf van, ik heb dat niet nodig, je moet dat niet halen voor me. Jongens, I got it. Hoera, een dochter, we gaan het brengen naar haar. Wat gebeurt hier allemaal? We gaan verhuizen. Ik ben heel de dag bezig geweest. Gaan jullie verhuizen? Ja, we gaan verhuizen. Ja? Ja, we gaan naar Rotterdam. Nou, dat dacht ik al. Nee, we zijn een kast aan het inbouwen juist. Nou, dit is wel echt een mooie kast dit inderdaad. Ja, dit zou 7 weken duren dat hij geleverd zou worden. Ja. Maar ik kreeg van de week een berichtje dat hij vandaag geleverd werd. Dus ik had niks gezegd tegen papa. Ik denk, dan ga ik hem heel de dag in elkaar zetten. Papa had koopavond, toen kwam hij ineens thuis. Echt? Ja, alleen de deuren moesten er nog. Oh. Nou, hij is wel mooi. Aan elkaar gezet. Ja, hij is nog een beetje leeg. Ja,
Ja. Maar hij staat sowieso wel mooi bij het huis. Ja, het is een wit hoogkant. Ja. Ik vind hem echt mooi om zeggen dat alleen nu aan het filmen. Nee, ik vind hem echt mooi. Het is wel grappig, jij zegt we gaan verhuizen. Jullie wilden wel verhuizen, hè? Het is, toen ik het huis uitging, zeiden mijn ouders echt van ja, eigenlijk willen wij ook wel het huis, of ja, weg hier. En willen we ook naar Rotterdam. Ja, maar toen hadden we de tuin nog niet gedaan. En daar zijn we nu heel blij mee. Ja. En we hebben het huis gedaan. Ja. Dus we willen hier niet meer weg. We willen hier niet meer weg. Nee? Nee, we hebben weer een lekkere zomer gehad hier, dus ja. We hopen wel dat jij af en toe een beetje langskomt dan natuurlijk. Ja, dat wel. Nou jongens, kijk. Dit is dus de kast zo als het helemaal dicht staat. Ik vind het wel echt mooi met die lichtjes erin. Mam, ja. Kom eens staan. Kom eens even staan. Ik heb een gedichtje voor je geschreven. Een gedichtje? Kom eens staan. Voor mij? Ja? Ga eens daar staan. Hier? Ja. Ik moet even kijken wat erop staat. Nou, hoe is dit dan? Hoera, een dochter. Wat is dit nou? Oh, lees eens even voor. Jij denkt ook, what the fuck is dit? Nee. Ik heb geen vriendin, even dat je het weet. Nee, daarom. Nee, ik heb ook geen kinderen. Mel. En ik ben ook niet zwanger. Mel ook niet. Nou, dat weet ik niet, maar. Wat is dit? Nou, open hem eens. Lees eens voor. Lief moesje, dit is nog voor je verjaardag. Lekker poesje. Het rijdt wel. Wat ben je toch een eigen wijsje in dit huiselijke paradijsje. Heb je dat zo kus, kus, kus. Ja. Gio. Nou, wat knap. Wat goed. Nou, dan ga ik het even pakken, ja? Leuk. Hè? Nou ja, precies. Nou jongens, oh shit, ik heb mijn oudsleutels nu mee. Oeps, even terug naar binnen. Mag mijn oudsleutels? Zie je nou een gedicht uit lachen? Nou, ik heb een cadeau. Doe je ogen dicht. Lief klein moesje. Kijk. Nee, nou, ja, nou, nu heb ik het al gezien. Nee. Ja, oh. Doe maar. Kijk. Oh. Ja. Oh, voor daaronder. Dan hoef je niet meer die lelijke lamp voor je te gebruiken. Nee. Dat je steeds zegt dat je die moet gebruiken. Die moest ik weer uitzetten voor papa. Ja, omdat die lelijk is. Echt? Ja. Het ziet er niet uit. Wat is dit dan? Een strip? Dit is een strip, ja. Maar die kan je alle kleuren geven die je wilt. Oh, wat gaaf. Wat gaaf. Ja. Jeetje. Nou, die, kijk, want ze hadden dus deze lelijke lamp, die staat er zo de hele tijd. Ja, die moet ik steeds uitdoen van jullie. Want jullie vinden hem hartstikke lelijk. Ja, maar het ziet er ook niet uit. Nee, maar ik wil een beetje een leuk kleurtje daar. Ja, maar dan kan je dus veel beter met dit doen. Ja. Oké, wat gaaf. Die kan je beter, hè? Schatje. Ai, nou. Schatje. En dat is een mooi gedicht. Mooi. Hoera, een dochter. Hey. Ja, ik vind het echt zo lief. Kijk, ja, gaaf. En dan kan je dan met je telefoon bedienen. Ja. Zo, dat is wel dat handig. Kan. Mooi. Goed, hè? Ja, super. Is het, heb je aan of achter? Nou, hij gaat gelijk geplakt worden. Ik denk achter. Hij moet met dit geplakt worden. Ja, maar dan vooraan of achterin? Achteraan. Achteraan. Ja. Denk ik ook, hè? Ja, toch? Ja. Nou, man, wat lig je er heerlijk bij? Jezus. Lekker dit. Ik doe er gelijk op. Je bent een beetje bij elkaar. Nou. Wacht even, thumbnailtje, hè? Ja, kijk, normaal zou ik het doen, maar ja. Wat, dit? Of bedoel je dat mama zo ligt of dat ding? Nee, normaal zou ik het plakken. Oh, oké. Okay. Hé, hey, katje! Kat denkt ook, laten we eerst even kijken. Wat is dit nou weer? Gelijk weer alles ontdekken, Jack. Oh, oh, oh. Ja, ga maar snel weg. Ga maar snel weg, mannetje. Oké, okay, jongens, mijn moeder heeft hem geplakt. De ja. Test. Ja? Helemaal precies. Oh, wow. Oh. Hoppa. Oh. Zo, dit is veel beter. Zo. Nou. Echt mooi. Hé. Hey. Kijk mooi. Eens. Ja, gaaf. Oh, ik zei toch dat het mooi was? Ja. En dan kan je ook nog regelen dan, hè? Ja, maar dan moeten we even fixen dan. Echt prachtig. Het is gelijk nog meer... Heel mooi dit. Het is gelijk design. Ja. Wow. Ja, echt. Kijk eens. Kijk, gelijk een mooie... Zo, dit verbetert het echt heel erg trouwens. Holy shit. Goed. Maar zo, je koopt ze ook in de winkelverlichting. Jij hebt die ja, krijgt. Ik had het niet zo erg verwacht, maar dat het zo mooi was. Jee. Dan kan je het ook dimmen en zo natuurlijk. Ja, dat is helemaal mooi. Zo, maar dit maakt het echt mooi. Even serieus. Ja, ja absoluut. Ja, holy moly. Helemaal nieuw? Ja. Het is nieuw, maar dit is nog. Dit is nog iets chiquer. What the fuck? Ja.
Nou, dat heb ik nog even lekker gefixt hier zo. Ik vind het altijd leuk om dan toch nog even een soort van cadeautje te geven wat alleen van jouzelf is natuurlijk. Want die tv, die hebben we met z'n drieën gedaan. Melanie, mijn vader en ik. En toen dacht ik, nou, weet je, dan doe ik ook nog gewoon lekker leuk dit erbij. Ik ben weer thuis en kijk eens wat mijn kat altijd moet doen. Altijd als ik even lekker FIFA wil spelen of iets, moet hij voor de tv gaan zitten. Knapper, dit is irritant. Ga er eens. Nee. Oh mijn god, dat was heel zielig. Dat was heel zielig. Nou, dat was niet eens de bedoeling. Zo, we hebben wel een lekker muziekje op. Zijn we chill in mijn eigen huisje. Oh. Jongens, Melanie zei dus vanmiddag dat ze de haar roze ging verven. Maar het is dus blijkbaar helemaal niet zo. Dus ik zei ook nog op dat moment dat het gewoon een grap was. Ze heeft haar wel een hele andere kleur geverfd, maar dus niet roze. Alleen ik ben dan wel heel erg benieuwd welke kleur dus wel. Maar ik trapte gewoon in de grap. Terwijl ik zag gewoon aan dat ze aan het liegen was, maar ja, alsnog. Oh, zullen we jou eens gaan verven? Dat is een leuk idee. Hey, dat is een leuk idee. Ik krijg vaak te horen, of tenminste vaak te lezen van jullie, van Gio, je sluit te vaak je vlog af in de badkamer. Dus ik ga expres mijn vlog niet afsluiten in de badkamer. Ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze vlog. Ik heb lekker massageolie daar staan. Ja. Alleen niemand die moet smeren. Of masseren. Ja. Fucked up. In ieder geval jongens en meiden, ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze vlog. Hopelijk vond je hem leuk. Vergeet om hieronder te abonneren op mijn kanaal. En om nog even een blauw duimpje omhoog achter te laten. En dan ga ik dus nu de vlog beëindigen. 3, 2, 1.